Morgen Chaim, was heet gewoon de Laat me de vazen doen. We gaan het dus doen. Maar gaan we Shia. He's the owner of Wave Kosher Villas. Short term rentals. Eine van Aros kunnen doen. Hij wil maar house, pool. We kunnen voor een take, voor een wacht, voor een goeie. Dus wat geoosten in Ooslitten. Deze is Shia. Shia. Doe het helemaal. Shia, let's go. De Lakshaven Villa. Deze is de schönste villa die we samen doen. Kijk eraan. Kijk er zijn staande updates van gemaakt in de house. Just to make sure the guests feel comfortable and safe. Het zijn de host, het zijn upgrades, zijn lighting, zijn in tiles. Het zijn de lights, hij is schijn, film stil. Wow, geef maar kick. Normaal is voor de schrijven is loosloop. Maar je treft de pieren hoe hij hit en de wijze springt op z'n team. Gaat eerst hier naar Kutschma. Oh, de verleiding precies. Nee, het is included in de prijs. Het is een charge extra voor de hit, ik ken het hier doen. Allemaal de basis gaan, we zijn ons aangesteld door vacation guide. Een mens komt, hij wil zien de plaats waar hij te gaan. Een map van de plaats. Staat attractions doen om zijn. Kijk eens doen. Ze hebben daar jam met attractions, shark boats, die elephant zoos, parks. We try to limit this minus to an hour and a half drive. Wow, so ik moet met een spochen voor een wacht vacation. Het is geniek wie te gaan. Geniek genoeg wat zit hier doen. De map, daar is alle information van de plaats. Kushers. Ja, ik kan het bestellen. Sommige van de sourdough. Gallen van Shabbos. It's funny, somebody dropped me off before sourdough. That guy here, ik weet de sourdough. Exactly. Dat is voor de oorlog wat er gaan zijn. Dat maakt me geen zin doen. Fine, you're most welcome here. So I'm going to do in the garage. I'm all trying to get finished. I'm like next to the lighting on the floor. So I'm comfortable as a playroom. Kijk maar hoeveel bikes doen we doen. Dit is wat de kinderen, dit is wat de vermen van de kinderen zijn open. Exactly. Ik heb de toys with the bikes, the electric bikes, segways. Electric bikes, electric scooters. De hadden moesten bompika's voor kleine kinderen. Deze kind gaan altijd naar de garage. Weer een band. Basically, kerst ik me doen. Als er zoveel toys in de plaats doen, die naar waar kan zich oosten in de kinderspelen. Laat de baas een upstairs doen nog een game ogen. But I love these bikes over here with that car seat in the back, electric bikes, we can do chillen, cruise. Shiny beautiful kitchen. Al je kitchen, de kant is de granite. Dat grootste diepe sink. Daar staan deze de millige zaad, staat hier sink. Shiny grote fridge, de pantry. Steeds vol met Ik heb het opgestaakt, eigenlijk kan ik kochen, ik kan maar gaan essen doen. Exactly. Ik heb het opgestaakt met melk besteld zien doen. Milk, cookies, cake, hot water urn, sugar, cups, koffie. Ze ready fine as ik kan doen. 100%. Set up. Dus dat is ook nog Ik wil de living area. Zoals je geschmaak kan verbrengen. Shine, beautiful. De lie about the piano. Ik wil iets om geld fijn, ik heb een chance, ik heb stoon. What's it Extra there? geld, kan hij spelen in de bag dan? Kijk hier, wat we aan doen. Deze is een bedroom, de downstairs bedroom. Wat zijn mensen misschien aan doen met de couple dat er was. It was perfect because I had a bathroom next door. Oh, what's the bathroom? Dus ook sta ik met de couple, het had hem met de zin. Dat zien kan gaan ooit met de mensen. In de item, de zin kan gaan doen. Have Have their master bedroom here. Geschmack mattresses. Een kleine zaak was doen in de room is, voor de mensen watching color screen. Aan speciale screen, we kunnen watchen de Perlowitz show, kunnen we watchen de Megatske China, kunnen we watchen de... Ga, wat was de medische volgens bekend vacation te fluiten. Obviously, this is the outdoors in the pool. Geschmack ze doen. Oh my Van goodness. de pool area. Wie wat kan en liftig is. Unbelievable. De hot tub, kijk de hot tub gaan we. De hot tubs en bubble, de hot tub kan er ook uit 104, 105, ik heb een heisse vredige hot tub. In automatically met de pool erin tippen de wassen aan in de pool, maar waar de producten zijn, ga je besluit over te vrieën, maar ik ga zeggen dat ook wat koffie, hoorvol, nooit, de zin. Bread work on next level, dat moet je maar nog hebben. They pull it off a child safety fence. I'm worried about that. Mensen komen te zak kinderen met zak family members. Just you can close it down right as is. You can close this gate here. We maken de gate. Just right here. The pool area is closed. So it's safe for the kids. For the kids. And the male is, als ze giet zak zomaar aan mijn fence. En de kinderen ook zoals de kinderen kunnen spelen. Kijk dat dit in de backyard. Zie je de guide voor? Wow. Een park, seating area. Park over there. So kinderen kunnen daar ook gaan, kunnen zitten verbrengen. En dat is mooi om te aanvangen. Gas we zoenen. Goelille. Goelille we gaan. Gaan we wat doen behind the pool. We gaan voor Kim's op nacht, shine tinkel. Zitten Dan er. ga ik smaken viral. Dat is nummer van brengt. Wat de kinderen doen dat met playground, kinderen enjoyen doen. It's Dus unbelievable. normaal, de feedback was mee, toen ik van gesproken dat kinderen van sikkers, van peisig, veel schwiers. Mensen, they just love it. The vibe and the shield, geluid, the welcoming community, is just van elkaar dit is aan. In midden winter, midden naar koude zwart, eindelijk wil de roos maar van wacht. Always welcome, van elkaar je er. Always welcome. It's not that expensive. And it's a house that's kimped on zoveel activities. Ook zo mensen komen hier. Zo oké, je wil gaan, je wil cover de plaats, de mensen komen aan de house. Nowhere to go. Going anywhere. We blijven doen. De mannen zeggen ook van ze rennen weg van, ik ga nog wel gaan to the beach, gewoon gaan doodschaps. This is exactly what We happened. komen hier en de roeigheid hit, we don't want to do nothing. Exactly, just Just sit, relaxing. Exactly. Als je de hit? I mean,
Der Hit kann man nicht ausstehen auf keinem und ich stehe blast damit. Ga je nog gewaast de oberste floor, 2000 bedroom. En dat is Wie ist das? 2000 bedrooms. You drank something today. Hallo, das gibt mir der Hit, nee? Noch de Vasen. Können kommst darauf oven. The game room. This is The addition to game the bikes and room. alles. Pool. Das war Pool table, Fußball. Voetbal, zoals een kleine basketbal-idee. Dat is een game machine. The game machine. Pac-Man. Pokémon. Oh, Pac-Man. Ja, er is ook gemaakt te wassen. De Perlowitz show. Shim. Wie viel kann man waschen? Ich hatte gesagt Episodes. Also, Laat me zeggen, even zo. En nog meer, de hast van kinderen. correct. Nog du von der große Tat, du mein Bruder ist. GB packages. En de kinderen om 7 uur lezen Mr. Londo. So Couches, du kannst sitzen. Mein Bruder hat erscheinen Videos auch in der Anash mit seinen Episodes. Allem rein ist die Bedroom. Er sucht mir 2000 Bedrooms, du. So, wollen wir sehen, danke. One by one. Wat kun je hem kijken, du hast ook dat bedroom, was is kind of opgeteild van de rest, met dat bathroom right next. Wow, so it's einer kommen mit der pool couples. Exactly. The bathroom, do beautiful bathroom. Ik ga zo, deze section is opgeteld van deze section bedrooms. Gaan we dit zeggen? Wow, der war kick. Oké, deze had al andere rooms. Een sink, de master jar, is alles steen door. So eines du verwacht zwei, kann er machen wäsch du. Exactly. Alles is een host, dat is weer een second home idea. Kijk eraan, steeds doen, als er nog een bedroom. Wat zeg je, like kitty beds? Dus, kijk ons eens, kijk, er een bed door. Kinder du. Ja. Is nog een kleine water station dat je er gaan bezitten te nemen wasser. Okay, now let's go to the Koenigs Palaz. So deze basically de master bedrooms, twee riesige bedden, queen size beds. Es kunst denen obviously de grootste room is. Du is nog een wolkenglas, nog een wolkenglas, dat ziet ze like de zaken, ze like de wäsche, like de rensel, weg, ze like alle zaken. Du is nog Ich weiß, das mir nicht ich weiß schon, was man sich in the curtain. Okay. The Perlowitz show into the curtain, into the gelissen. Oh, by the way, wenn de zijde komt heen, neem de room, watch Mr. Lando van Oh, Mr. Lando von der Landos. So, du hast gekriegt de master bed. Kijk maar. Kijk aan de loopjes, kijk, zo dat beautiful glass shower, extra tub, so dat toilet, dat closet, twee extra sinks. Wow. It's amazing. Handige du Ziegestellt in der Sille. Een heerlijke sidderige ziegesteld de host. Het is beautiful, upgraded is in de lighting. Echt aan wat handen. Dus deze gaan die alleen kastijden zoeken, moest tekenen van apotheek. It's unreal. Ik heb Unreal. het ook deze gericht next, maar after gemacht een video 10 zeggen, want we gaan van 11:30. De Schluss der andere du. Ze laat zich over de ganze alles get gezegd. Weißt du, ich meine? So lass mal tacheln. Was der Phone Nummer eine will, kommen für eine Woche, für einen Tag, für 2 Tage. Phone number to reach Wave Kosher Villas is 786-763-0699. Always easier, man geht auf the website, versteht sich, für die was kann, wavekoshervillas.com. Dort hat man pictures, availability, alles ist sehr klar auf der Website. Kann eibig sehen, dort muss es available, pricing, in steckpinkliche Details auch, bedrooms, betten, whatever needed. Steht das auch in Millionen mit Stores, mit alles, kann man sehen auf der Steht Website? auf unserer Website, but actually steht ja. Ah. The vacation guides gerade free gewesen. Der steht alle Millionen mit alle, wie kann man essen, wie kann man tun alles. Exactly. So Gevere, I would recommend you just to come here to meet the zwei Ingelato, such awesome people, such a vibey people. But the Platz is echt a beautiful place to come to. Chilled, relaxed, tuned out. Auf der höchste Standort von Yiddishkeit, das heißt Millionen, mit Kuschen. You're not compromising anything of that Yiddishkeit when it comes to. Du kannst Pritzes, du bechalal. Schiel, mikwe, kosher. Mikwe. Alles, was du hast im Barpark, hast du jetzt in der Noise. Schmitz in de garbage. Gevere, Wave Kosher Villas.